Sommige televisiegezichten verdwijnen uit beeld, maar nooit helemaal uit het geheugen. Je hoeft alleen maar oude zwart-wit beelden uit de Nederlandse televisiegeschiedenis terug te zien om te begrijpen waarom. Een rustige studio. Een omroepster die rechtstreeks in de camera kijkt. Geen social media. Geen eindeloze stroom bekende Nederlanders. Geen spektakel om iedere seconde aandacht vast te houden. Alleen een gezicht. Een stemmen het vertrouwen dat iemand miljoenen kijkers naar het volgende programma kon begeleiden. Alice Oppenheim hoort bij die world, maar wie haar uitsluitend herinnert als de elegante omroepster uit de jaren 60 en 70, kent slechts het meest zichtbare hoofdstuk van haar leven. Achter dat verzorgde televisiebeeld zat een veel eigenzinnige vrouw. Een vrouw uit een familie waarop de tweede wereldoorlog diepe sporen had achtergelaten. Een vrouw die stewardess werd in de wereld wilde zien. Een vrouw die zich niet wilde neerleggen bij de verwachtingen die destijds aan getrouwde vrouwen werden gesteld. Een vrouw die op televisie beroemd werd, maar ontdekte dat bekendheid haar intellectuele nieuwsgierigheid niet kon bevredigen. En een vrouw die 2 keer hard werd geconfronteerd met een vraag die haar hele leven zou blijven bezighouden. Hoeveel ruimte krijgt een vrouw werkelijk wanneer zich weigert de rol te spelen die anderen voor haar hebben bedacht? Op 1 augustus 2026 kwam haar levensverhaal ten einde. Alice Oppenheim overleed op 86-jarige leeftijd. Slechts enkele dagen voor haar 87e verjaardag. Haar dochter, documentairmaker en regisseur Helene Mindera, maakte het overlijden bekend. Een doodsoorzaak is niet publiek bekendgemaakt. Daarmee verdween niet alleen een voormalige omroepster. Verdween een vrouw die televisie, radio en geschreven journalistiek van dichtbij had meegemaakt tijdens tientallen jaren waarin Nederland ingrijpend veranderde. Zij had de overgang gezien van de keurige televisieaankondiging naar de moderne journalistiek. Zij had ministers, kunstenaars en invloedrijke zakenmensen geïnterviewd. Zij had meegemaakt hoe snel publieke bewondering kon omslaan in de mededeling dat iemand ineens te oud wordt gevonden. En misschien is juist dat de reden waarom haar verhaal zoveel meer is dan een nostalgische terugblik. Want wat gebeurde er werkelijk met Alice Oppenheim? Waarom liet ze het veilige televisiescherm achter zich? Waarom bleef het onderwerp van vrouwenrechten haar tot op hoge leeftijd bezighouden? En waarom zei haar dochter na haar overlijden dat haar moeder haar had geleerd dat de buitenkant nooit het hele verhaal vertelt? Om die vragen te beantwoorden, moeten we terug naar Groningen, naar 1939. Naar een familie waarin de wereld al begon te veranderen voordat Alice uitgenodigd was om te begrijpen waarom. Alice Irene Frederica Oppenheim werd op 6 augustus 1939 in Groningen geboren. Haar familie had diepe wortels in het Groningse bedrijfsleven. Haar grootvader en eerdere generaties waren verbonden aan Oppenheim Drukkerij en Uitgeverij, een onderneming die volgens John het gedurende 4 generaties binnen de familie was doorgegeven en onder meer betrokken was bij het drukken van het Groninger Dagblad. Op papier leek het in familiegeschiedenis waren continuïteit centraal stond. Een bedrijf, een naam, een volgende generatie die het werk van de vorige zou voortzetten. Maar Alice werd geboren in het jaar waarin Europa op de rand van de catastrofe stond. In 1939 overleed haar Joodse grootvader. Vervolgens maakte de Duitse bezetting het voor zijn 4 zonen, onder wie Alice vader, onmogelijk om de familietraditie van zelfspreken voort te zetten. De anti-Joodse maatregelen veranderden niet alleen economische vooruitzichten, ze maakten veiligheid zelf onzeker. Alice was nog een klein kind toen Nederland werd bezet. Haar vader, zoon van een Joodse vader, vreesde dat hij door de bezetter zou worden opgepakt. Volgens het latere familieverhaal bracht hij zich in gezin tijdens de oorlog daarom onder bij zijn katholieke moeder op ter Schelling, in de hoop hen daar veiliger te houden. Voor Alice waren dit haar eerste levensjaren. Zij was te jong om de politieke ontwikkelingen te analyseren, maar kinderen hebben gebeurtenissen niet volledig te begrijpen om de angst van volwassenen te voelen. Wat er in haar familie gebeurde, bleef ook naar de bevrijding aanwezig. Haar vader ging na de oorlog werken voor een centraal orgaan dat zich bezighield, met de zuivering van overheidspersoneel. Wat hij daar aantrof en concludeerde, zou hem volgens dochter Helene diep hebben geraakt. Alice groeide daardoor op met een sterk wantrouwen tegenover macht en met het besef dat officiële autoriteit nooit automatisch betekende dat hij het ook rechtvaardig was. Dat klinkt misschien als een detail uit een familiegeschiedenis. Maar tientallen jaren later wordt het bijna onmogelijk om Alice's journalistieke loopbaan los daarvan te zien. Waarom stelde ze zoveel vragen? Waarom wilde ze voorbij het nette antwoord kijken? Waarom raakte ze zo geïnteresseerd in machtsverhoudingen? Waarom bleef ze zich opwinden wanneer mensen volgens haar te gemakkelijk accepteerden dat de ene groep meer kansen kreeg dan de andere? Haar dochter Helene zou na haar overlijden de journalistieke gedrevenheid van haar moeder juist in die achtergrond plaatsen. Informatie verzamelen, macht controleren en proberen te begrijpen wat er achter het officiële verhaal schuil ging.
Over Alice Precious School en Studie Jaren is in openbaar bronnen veel minder bekend dan over haar latere loopbaan. Maar in karaktertrek wordt wel steeds opnieuw zichtbaar. Ze wilde niet opgesloten reken in een omgeving. Ze was nieuwsgierig. Ze wilde mensen ontmoeten. Ze wilde reizen. En ze had, zoals Helene Mindera later schreef, een vrije en creatief geest en interesse in uiteenlopende werelden. Die behoefte aan beweging zou haar eerste echte beroep bepalen. Niet televisie, niet journalistiek, maar de luchtvaart. En ironisch genoeg zou juist een baan die vrijheid beloofde haar confronteren met een regel die liet zien hoe beperkt de vrijheid van vrouwen in Nederland toen nog kon zijn. In de jaren 60 ging Alice Oppenheim werken bij de KLM. Ze kwam terecht bij de afdeling speciale diensten en werkte als stewardess. Het past bij haar karakter. Reizen, mensen ontmoeten, nieuwe plaatsen zien en telkens opnieuw in een andere omgeving binnenstappen. Maar haar stem begon ook buiten een vliegtuigcabine op te vallen. Alice verscheen geregeld in het Avro-radioprogramma De Regenboog, waarin ze als stewardess vertelde over haar belevenissen. Het was aanvankelijk een groot carrièreplan. Ze kwam vanuit een ander beroep de media binnen. Toch hoorde iemand bij de Avro iets in haar. Niet alleen een prettige stem, ook een natuurlijke manier van vertellen. De omroep vroeg haar uiteindelijk om te solliciteren als televisieomroepster. Voor een moderne kijker klinkt televisieomroepster misschien als een kleine functie. Maar in het Nederland van de jaren 60 lag dat anders. Omroepsters waren letterlijk de gezichten tussen de programma's door. Ze kondigden uitzendingen aan, spraken de kijker rechtstreeks aan en werden avond na avond onderdeel van het Nederlandse huishouden. Er bestonden maar weinig televisiezenders. Wie op het scherm verscheen, kon daardoor binnen korte tijd door een enorm deel van het land worden herkend. Voor alles kwam het aanbod bovendien op een beslissend moment in haar persoonlijke leven. Ze stond op het punt te trouwen. En bij de KLM Gold in die periode nog een werkelijkheid die tegenwoordig nauwelijks voorstelbaar lijkt. Voor vrouwelijke stewardessen kon trouwen het einde van hun functie betekenen. Juist omdat alles haar huwelijk naderde, werd de mogelijkheid bij de Avro ineens veel meer dan een interessant uitstapje. Ze solliciteerde en ze werd aangenomen. In 1968 verscheen Alice Oppenheim als omroepster bij de Avro. Beeld en geluid plaatst haar periode als Avro-omroepster vanaf 1968. Haar actief medialoopbaan zou uiteindelijk veel langer duren dan die eerste televisiejaren. Opens was de voormalige stewardess een bekend gezicht. Dat klinkt als de klassieke droom van iemand die toevallig wordt ontdekt. Maar Alice zelf zag het anders. Bek en zien was niet genoeg. Een tekst aan condition was niet genoeg. Ze wilde meer vragen stellen. Ze wilde gesprekken voeren. Ze wilde begrijpen waarom dingen gebeurden. Daarom begon ze zich ook steeds sterker richting radio te bewegen. Ze presenteerde onder meer Jumbo Set, uitgezonden vanaf Schiphol, en Slagbeach Nieuwsport, vanuit de politieke wereld in Den Haag. Dat verschil is veelzeggend. Op televisie vertelde Alice de kijker wat er daarna kwam. Op radio en later in de journalistiek wilde ze weten waarom iets gebeurde. En precies daar begon de omroepster langzaam te veranderen in de journalist die ze eigenlijk wilde zien. Bekendheid, radio aan de echt doorbrak als journalist. Aan het einde van de jaren 60 en in de eerste helft van de jaren 70 behoorde Alice Oppenheim tot de herkenbare Avro-gezichten. Wie televisie keek, kon hartig komen tussen de programma's. Wie radio luisterde, hoorde steeds vaker dat ze meer kon dan alleen aankondigen. Ze bleek nieuwsgierig naar mensen. Niet alleen naar beroemdheden, niet alleen naar het plaatje, maar naar wat iemand werkelijk dacht. Die kwaliteit zou belangrijker worden dan haar televisiebekendheid. Alice werkte aan radio-uitzendingen en begon steeds meer interviews en inhoudelijke gesprekken te doen. Haar loopbaan verschoof langzaam van presentatie naar journalistiek. De omroepster die ooit vanwege haar uitstraling en stem op televisie was beland, begon haar sterkste instrument te ontdekken. Doorvragen. In 1976 maakte ze een beslissende overstap. Ze wilde de Avro en kreeg een vaste positie bij Elsevier's magazine. Hoofdredacteur Ferry Hugendijk zag volgens latere rubrieken iets in haar observatieve vermogen en gaf haar ruimte om zich als interviewer en schrijver te ontwikkelen. Daar gebeurde iets opmerkelijks. Alice hoefde niet langer alleen een herkenbaar gezicht te zien. Ze mocht lange gesprekken voeren. Zij interviewde politici, kunstenaars en captains of industry om probeerde achter de ingestudeerde antwoorden te komen. Haar dochter Helene omschreef. Later hoe haar moeder door haar ontwapenende manier van vragen mensen soms verder kreeg dan de gebruikelijke publieke façade. Dat was precies het tegenovergestelde van de klassieke televisiewereld waaruit ze kwam. Daar wordt veel aandacht besteed aan de buitenkant. Aan licht, aan kleding, aan presentatie, aan de juist woorden op het juist moment. Alice raakte juist steeds meer gefascineerd door wat er onder die buitenkant zat. Dat uitgangspunt bleef haar hele leven belangrijk. Na haar overlijden vatte haar dochter een van haar belangrijkste lessen samen. Niets is eenvoudig, zwart-wit en de buitenkant vertelt nooit het compleet verhaal.
Bij Elsevier kon Alice dat principe journalistiek gebruiken. Ze ontwikkelde zich tot iemand die niet bang was om met invloedrijke personen in gesprek te gaan. Niet door luid te worden, maar juist door de blijven luisteren en vervolgens een volgende vraag te stellen. Ook radio bleef onderdeel van haar werk. Ze was later verbonden aan met het oog op morgen, een van de bekendste laatavondprogramma's van de Nederlandse radio, en werkte voor Kernpunt van de Tros. Daarnaast werkte ze samen met documentairmaker Bob Ushi en was ze betrokken bij interviews voor Ziegen producties. Beelden geluid vermeldt Ushi expliciet als een van haar samenwerkingspartners. Zo ontstond een carrière die moeilijk in een vakje past. Was Alice Oppenheim een omroepster? Ja. Was ze een radiopresentatrice? Ook. Een interviewer? Zeker. Een redacteur? Eveneens. Een journalist? Misschien vooral dat. Haar loopbaan zou uiteindelijk decennia bestrijken. Beelden geluid vermeldt een actieve periode van 1968 tot 2008. Maar juist toen Alice professioneel steeds door de lijker ontdekte waar haar kracht lag, kwam ze ook in aanraking met de keerzijde van de mediawereld. Want televisie kon iemand in enkele jaren beroemd maken. Maar diezelfde wereld kon ook plotseling besluiten dat een vrouw niet langer in het gewenste plaatje past. En bij alles gebeurde dat op een leeftijd die tegenwoordig bijna absurd jong klinkt. 36 jaar. Het klinkt bijna ongeloofwaardig. Een vrouw van 36. Overen. Bekende bij het publiek. Actief op televisie en radio. En toch kreeg Alice Oppenheim in de jaren 70 te maken met het oordeel dat ze voor haar zichtbare televisierol inmiddels te oud zou worden gevonden. Volgens meerdere rubrieken vernam ze dat de afroleiding haar op 36-jarige leeftijd niet langer als passend binnen het gewenste televisiebeeld beschouwde. Alice besloot daarop zelf de eer aan zichzelf te houden en vertrok. Dat moment zegt misschien meer over de periode dan over Alice. Mannelijke presentatoren konden vaak op leeftijd komen en daarbij juist gezag winnen. Bij vrouwen werkte het televisiesysteem heel anders. Jeugd en uiterlijk speelden een veel grotere rol. De boodschap was pigeon-like eenvoudig. Ervaring kon toenemen, maar de zichtbaarheid van een vrouw kon tegelijkertijd afnemen. Voor Alice moet dat extra rang zijn geweest. Jaren eerder had ze de KLM verlaten in een tijd waarin een huwelijk de carrière van een stewardess kon beëindigen. Nu ontdekte ze dat ook de televisie haar een grens kon opleggen. Eerst kon een vrouw te getrouwd zijn, daarna te oud. Alice reageerde niet door zich volledig terug te trekken. Ze veranderde van terrein. Ze ging schrijven. Dat maakte haar verhaal ongebruikelijk. Voor veel televisiepersoonlijkheden betekent verdwijnen van het scherm het begin van het einde van hun publieke carrière. Voor Oppenheim betekende het juist dat ze dichter bij het werk kwam dat beter bij haar nieuwsgierigheid past. Maar dat betekende niet dat de ervaring zonder littekens bleef. Het onderwerp van ongelijke kansen voor vrouwen zou haar steeds opnieuw bezighouden. Ze had zelf meegemaakt hoe snel systemen konden bepalen wie zichtbaar mocht blijven. En ze zag dat dezelfde mechanismen ook buiten televisie voorkwamen. Op kantoor, op redacties, in gezinnen, in de verdeling van werk. Decennia later, in 2015, reageerde Alice nog fel op discussies, waarin vrouwen volgens haar te gemakkelijk verantwoordelijk werden gehouden voor hun achterstand op de arbeidsmarkt. Haar kritiek richtte zich juist op de machtsposities waarin mannen nog altijd wakker bepaalden wie werden aangenomen. Wie carrière maakte en wie het is welk deel van de verantwoordelijkheid droeg. Dat engagement kwam niet uit een theoretisch boek. Alice had de beperkingen zelf meegemaakt. En misschien verklaart dat waarom haar publieke loopbaan nooit alleen over media ging. Voor haar ging het uiteindelijk ook over vrijheid. Wie mag zelf bepalen welk leven hij of zich leidt? Wie bepaalt wanneer je carrière voorbij is? En wat doe je wanneer iemand anders zegt dat je tijd verstreken is? Alice gaf haar antwoord door opnieuw te beginnen. Maar terwijl haar professionele leven voortdurend veranderde, speelde zich daarnaast een ander verhaal af, dat van liefde. Een huwelijk, een dochter, en de vraag hoe je een gezin combineert met de vastberadenheid om jezelf niet kwijt te raken. Liefde huwelijk aan de baan met Dr. Helene. Op 19 december 1968 werd Alice Oppenheim gefotografeerd aan de vooravond van haar huwelijk met Frank Mindera. Een foto uit de collectie van het Nationaal Archief laat zien hoe ze zich op dat moment tegelijkertijd deel uitmaakte van twee werelden. De jonge bekende afro-omroepster en de vrouw die aan een nieuw privé-hoofdstuk begon. Frank Mindera was musicus. Hij was hoboist en speelde onder meer bij het Residenti Orkest en het Residenti Bachorkest. Alice en Frank kregen samen een dochter, Helene Mindera. Het huwelijk hield uiteindelijk geen stand. Alice en Frank gingen later uit elkaar. Maar het belangrijkste familiale band in de openbare verhalen over haar latere leven is onmiskenbaar de band met Helene. En daar zit iets op walens in. Helene koos uiteindelijk zelf voor een creatief beroep. Ze werd documentairmaker en regisseur.
Op het eerste gezicht is dat gewoon dochter die haar eigen carrière koos. Maar Helene zag het zelf nadrukkelijk als iets waarvoor haar moeder de weg had helpen vrijmaken. Na Alice overleefden schreef ze dat haar moeder zich niet had geschikt in het traditionele lot dat vrouwen van haar generatie vaak wordt voorgehouden. Juist daardoor wilde Helene dat zich later zelf het werk kon kiezen dat zich werkelijk wilde doen. Daar kreeg Alice carrière ineens een en der betekenis. Wanneer zij in jaren 60 besloot te blijven werken ondanks haar huwelijk, gaat het niet alleen om een baan. Wanneer zich de televisie verlaat omdat ze niet als te oud wil worden afgeschreven, gaat het niet alleen om persoonlijke trots. Wanneer zich later bleef schrijven over de positie van vrouwen, gaat het niet alleen om een politieke overtuiging. Samen vormen die keuzes een voorbeeld dat de volgende generatie rechtstreeks heeft beïnvloed. Helene schreef na het overlijden van haar moeder ook over haar reislust, haar nieuwsgierigheid en haar belangstelling voor verschillende werelden. Volgens haar had Alice intens genoten van het veelzijdige bestaan dat haar werk mogelijk maakte en miste zich die wereld later in haar leven sterk. Dat laatste is misschien een van de meest menselijke details uit de verhalen naar haar dood. Want een carrière is niet alleen salaris of status. Voor iemand als Alice was werk ook beweging. Een reden om een minister te bellen. Een train naar een interview. Een studio. Een gesprek. Een nieuwe persoon leren kennen. Een vreemde omgeving binnengaan en proberen te begrijpen hoe die wereld functioneerde. Wanneer dat langzaam minder wordt, verdwijnt dus veel meer dan alleen een baan. Toch bleef Alice betrokken. Collega's en jongere journalisten herinnerden haar als iemand die graag discussieerde en talent bijzondere herkende. Columnist Japke die Boomer schreef na Oppenheims overlijden dat Alice haar had aangemoedigd columnist te worden en zich zelfs voor haar had ingezet bij de hoofdredactie van NRC. Margaret van der Linden herinnerde zich lange discussies met Alice in de jaren 90. Gesprekken die soms stevig konden worden, maar kennelijk juist daarom bleven hangen. Het zijn kleine herinneringen, maar samen laten ze een ander beeld zien dan dat van de keurige televisieomroepster. Alice kon scherp zijn, eigenwijs, strijdbaar. Soms waarschijnlijk vermoeiend voor mensen die het fundamenteel met haar oneens waren, maar onverschillig was ze niet. En dat zou vooral duidelijk worden na de zwaarste professionele klap uit haar loopbaan. Een gebeurtenis waarbij niet alleen haar baan verdween, maar een groot deel van haar journalistieke toewijding in een beweging wordt weggevaagd. 1985, het keerpunt dat haar carrière veranderde. Wanneer verhalen over bekende mensen worden verteld, wordt vaak gezocht naar een groot schandaal, een ruzie, een geheim, een dramatische onthulling. Bij Alice Oppenheim leidt het werkelijke keerpunt ergens anders. Het kwam in 1985. En het was waarschijnlijk juist zo ingrijpend omdat ze nauwelijks invloed had op wat er gebeurde. Alice werkte toen al bijna 10 jaar bij Elsevier's magazine. Onder hoofdredacteur Ferry Hugendijk had ze ruimte gekregen om zich te ontwikkelen. Ze maakte grote interviews en had een vaste journalistieke omgeving gevonden waarin haar nieuwsgierigheid en stigel tot hun recht kwamen. Maar in 1985 veranderde de koers van het blad. De directie voerde een ingrijpende redactiewisseling door. Hugendijk vertrok en vrijwel de gehele bestaande redactie werd vervangen. Ook Alice Oppenheim verloor haar vaste positie. Voor iemand die gewend was zichzelf opnieuw uit te vinden, had dit misschien opnieuw een nieuw begin kunnen worden. Maar dit keer werkte de werkelijkheid anders. Alice was geen jonge vrouw meer die vanuit de KLM zomaar een nieuwe wereld binnenstapte. Ze bevond zich inmiddels rond de 50. En volgens dokter Helene kreeg ze daarna hard te maken met het feit dat het voor een vrouw van die leeftijd veel moeilijker was om opnieuw een vaste journalistieke positie te vinden. Ze werkte door als freelancer, maar vond niet gemakkelijk meer het vaste podium dat ze daarvoor had gehad. Dat maakte haar boos, niet alleen omdat ze persoonlijk een baan verloor, maar omdat ze er opnieuw hetzelfde patroon in zag. Op jonge leeftijd had het systeem tegen vrouwen gezegd dat huwelijk en werk moeilijk samengingen. Op televisie was ze met 30-60 uitgevonden. En nu bleek dat jaren ervaring op middelbare leeftijd evenmin garandeerde dat deuren geopend bleven. Voor een vrouw die zichzelf als professional serieus nam, moet dat buitengewoon frustrerend zijn geweest. Toch verdween ze niet. Alice werkte verder voor onder meer HP De Tide, De Groen Amsterdammer en NRC. Voor NRC schreef ze in de jaren 90 een serie waarin zich mensen volgden die hun werk grotendeels in de openbare ruimte deden. Onder andere politieagenten, marktwerkers, krantenbezorgers en mensen bij tankstations. Dat onderwerp peest wonderlijk goed bij haar. Niet de machtige minister in een vrije kamer, maar gewone mensen op straat. Hoe ziet hun wereld eruit? Wat gebeurt er wanneer niemand er normaal gesproken naar vraagt? Ze bleef daarnaast op radio en televisie actief en werkte later zelfs weer achter de schermen voor de AVRO. In 2007 en 2008 deed ze research en redactiewerk voor het medische televisieprogramma Vinger aan de Puls. Dat detail zegt veel. De omroep die haar decennia eerder te oud had gevonden voor het scherm, kreeg haar veel later terug als ervaren kracht achter de schermen. Er zit bijna symboliek in. Het gezicht kon volgens televisiebonzen ooit te oud worden, maar de nieuwsgierigheid niet. De journalistieke ervaring niet. Het vermogen om vragen te stellen niet.
Toch zo het verlies van haar vaste positie bij Elsevier gewogen houden. Volgens haar dokter bleef alles teleurgesteld over de beperkte kansen die vrouwen op hogere leeftijd kregen. Maar teleurstelling veranderde bij haar niet in stilte. Ze maakte strijd van. Nee de klap. Freelancer, mentor en eeuwige dwarsdenker. Na 1985 wordt Alice Oppenheims loopbaan minder zichtbaar voor het grote publiek. Voor mensen die haar vooral als Avro-omrebster herinnerden, kon het lijken alsof ze uit de mediawereld was verdwenen. Maar dat klopt niet. Ze veranderde opnieuw van vorm. Alice bleef schrijven. Ze bleef radio maken. Ze werkte voor verschillende redacties en publicaties. En steeds wakker wordt haar invloed misschien minder zichtbaar in kieskifes en meer merkbaar in gesprekken met andere journalisten. Beeld en geluid vermeldt haar professionele activiteiten tot 2008. Daarmee besloeg haar medialoopbaan ongeveer 4 decennia. Maar ook daarna bleef ze zich met het publieke debat bemoeien. Vooral in onderwerp verdween nooit met haar belangstelling. De machtsverhouding tussen mannen en vrouwen. Alice behoorde tot een generatie vrouwen die de veranderingen in Nederland niet uit geschiedenisboeken kende. Ze had ze zelf meegemaakt. Ze kende de tijd waarin trouwen grote gevolgen kon hebben voor de loopbaan van een vrouw. Ze kende een televisiewereld, waarin uiterlijk en leeftijd voor vrouwen veel strenger werden beoordeeld dan voor mannen. Ze kende de ervaring van opnieuw moeten solliciteren terwijl tientallen jaren ervaring ineens minder waard bleken dan verwacht. Daarom bleef ze reageren wanneer zich vond dat maatschappelijke discussies de verantwoordelijkheid te gemakkelijk bij vrouwen neerlegden. Ze willen de vraag omdraaien. Wie heeft eigenlijk de macht om arbeidsvoorwaarden te bepalen? Wie neemt mensen aan? Wie geeft promoties? Wie zorgt thuis? En waarom wordt een maatschappelijk probleem zo vaak gepresenteerd alsof individuele vrouwen het vooral zelf moesten oplossen? Die strijdbaarheid bleef tot op hoge leeftijd bestaan. Uit reacties naar haar overlijden ontstaat het beeld van iemand die nog steeds graag discussieerde. Mensen aanspoorden zich bemoeiden met journalistiek wanneer zich vond dat iets anders of beter kon. Dat kon confronterend zijn, maar het maakte haar ook tot een mentorfiguur. Japke die Boomer herinnerde zich hoe Alice haar stimuleerde. Margaret van der Linden herinnerde zich hun soms stevige intellectuele botsingen. Anderen beschreven hoe Oppenheim talent herkende en mensen kansen gunde. Misschien was dat haar manier om te doen wat systemen voor haar eigen generatie niet altijd hadden gedaan. Iemand die open hoeden voor iemand die erna kwam. Langzaam verdween de dagelijkse mediacarrière naar de achtergrond. Er kwamen minder uitzendingen, minder interviews, minder reizen. Helen schreef dat haar moeder het actief, veelzijdige bestaan later in haar levenssterk miste. Maar haar nieuwsgierigheid verdween kennelijk niet. En ook haar overtuiging dat mensen nooit uitsluitend op hun buitenkant beoordeeld moesten worden, bleef bestaan. Dat brengt ons bij misschien wel het belangrijkste deel van haar verhaal. Wat bleef er over wanneer televisiebeelden verouderen? Wanneer een stem niet meer iedere week op de radio klinkt? Wanneer de generatie die je ooit onmiddellijk herkende langzaam kleiner wordt? Dan blijft er iets anders over. Invloed. Wat Alice Oppenheim actueert. Alice Oppenheim wordt geen televisielegende op de schaal van de allergrootste Nederlandse presentatoren. Ze bouwde geen imperium. Ze maakte van haar privileven geen publiek merk. En nieuwe generaties zullen haar naam misschien niet onmiddellijk herkennen. Maar juist daarom is haar levensverhaal interessant. Het laat zien hoe gemakkelijk mediageschiedenis kan worden gereduceerd tot de mensen die het langst in beeld blijven. Alice betekenis zat ergens anders. Ze vertegenwoordigde een overgang. Van de klassieke omroepster naar de inhoudelijke presentator. Van televisie als keurige etalage naar journalistiek die nadrukkelijke vragen durfde te stellen. Van een generatie vrouwen die zich aan bestaande regels moest aanpassen naar vrouwen die regels steeds vaker openlijk de discussie stelden. Haar biografie bevat bijna alle spanningen van die verandering. Ze begon als stewardess in een tijd waarin een huwelijk een vrouwenloopbaan kon beëindigen. Ze werd televisieomroepster. Ze werd op 36-jarige leeftijd als de beschouwd voor het beeld. Ze ging schrijven. Ze kreeg ruimte bij een belangrijk weekblad. Ze verloor die vaste plek opnieuw door een ingrijpende reorganisatie. Ze ondervond hoe moeilijk het was om daarna, als vrouw van middelbaar leeftijd opnieuw dezelfde professionele zekerheid te vinden. En toch bleef ze journalist. Dat is misschien haar belangrijkste nalatenschap. Niet dat ze nooit wordt te gaan gehouden, maar dat te gaan gehouden worden niet betekende dat ze stopte. Haar dochter Helene verwoordde na Alice overlijden hoe belangrijk dat voorbeeld voor haar eigen generatie was. Omdat haar moeder zich niet neerlegde bij het traditionele vrouwelijke levenspad, kon Helene ervaren dat ook zich haar eigen beroep mocht kiezen. Dat is invloed die moeilijk in kijkers kan worden uitgedrukt. Alice beïnvloedde niet alleen kijkers. Ze beïnvloedde haar dochter, collega's, journalisten die naar haar kwamen, mensen met wie ze discussieerde, en soms blijkbaar mensen wier talent ze eerder zag dan anderen. Daarnaast bleef er de journalistieke les die door haar hele leven loopt. Kijk verder dan het beeld dat iemand je presenteert. Voor Alice had die houding waarschijnlijk meerdere wortels. De oorlogsgeschiedenis van haar familie. Het wantrouwen van haar vader tegenover macht. Haar ervaringen als vrouw in de media.
En tientallen jaren interviews waarin ze ontdekte dat mensen veel ingewikkelder zijn dan hun publieke rol. Misschien verklaart dat ook waarom haar levensverhaal zo goed past bij de woorden van haar dochter naar haar dood. De buitenkant vertelt nooit alles. De buitenkant was ooit Alice Oppenheim, de elegante vrouw op televisie. Maar daarachter zat een journalist, een feminist, een moeder, een reiziger, een vrouw die boos kon worden, een vrouw die teleurgesteld kon reiken, een vrouw die opnieuw begon wanneer een deur voor haar wordt gesloten. En juist wanneer we al die delen naast elkaar leggen, wordt duidelijk waarom haar verhaal zoveel groter is dan nostalgie naar de oude Nederlandse televisie. Op 1 Augustus 2026 overleed Alice Oppenheim. Ze was 86. Op 6 Augustus zou ze 87 zijn geworden. Haar dochter Helene maakte het nieuws een dag later bekend en schreef liefdevol over het veelzijdige leven van haar moeder. Haar nieuwsgierigheid. Haar vrijheid en de mogelijkheden die zich voor vrouwen naar haar generatie had helpen openen. Over de precieze medische oorzaak van haar overlijden is publiekelijk niets bekendgemaakt. En misschien is het juist belangrijk om daar geen verhaal omheen te verzinnen. Want Alice Oppenheims werk draait haar hele leven om het verschil tussen wat we werkelijk weten en wat we slechts denken te zien. Haar verhaal heeft geen verzonnen mystery nodig. Het echte verhaal is een dringend genoeg. Een kind uit een familie die de dreiging van vervolging kende. Een jonge vrouw die de wereld wilde zien. Een stewardess die onverwacht op televisie terechtkwam. Een bekende omroepster die ontdekte dat beroemd zijn haar niet voldoende voldoening gaf. Een vrouw die op haar 36e moest horen dat de televisiewereld haar te oud vond. Een interviewer die daarna juist haar inhoudelijke kracht vond. Een journalist die opnieuw haar vaste basis verloor. Een freelancer die weigerde haar nieuwsgierigheid op te geven. En wetendelijk een moeder wier dochter kon zeggen dat haar vrijheid ook deuren voor anderen had geopend. Misschien is dat wat ze werkelijk met Alice Oppenheim gebeurde. Ze werd ouder. De televisie veranderde. Nederland veranderde. De media veranderden. Haar zichtbaarheid nam af. Maar de vragen waarvoor ze vocht verdwijnen niet. Hoe beoordelen we vrouwen wanneer ze ouder worden? We krijgt een tweede kans. We bepaalt wanneer iemands carrière voorbij is. En hoeveel talent raakt het beeld omdat iemand niet meer past bij het plaatsje dat een bepaalde tijd van hem of haar verlangt. Alice Oppenheim gaf geen definitief antwoord op al die vragen. Maar haar leven dwingt ons wel om ze te blijven stellen. En misschien is dat wetendelijk een van de mooiste dingen die je een journalist kan achterlaten. Niet alleen antwoorden, maar vragen die naar haar doet nog steeds relevant zijn. Wat herinnert u zich van Alice Oppenheim? Zag u haar vroeger als omroepster bij de Avro? Hoorde u haar op de radio? Of kende u vooral haar journalistieke werk? Laat uw herinnering hieronder achter in de reacties. Juist die persoonlijke verhalen zorgen ervoor dat een generatie televisie en radiomakers niet alleen in archieven blijven bestaan, maar ook in het collectief geheugen. Vond u dit verhaal interessant en wilt u meer diepgaande verhalen horen over de grote namen uit de Nederlandse televisie, muziek en mediageschiedenis? Abonneer u dan op het kanaal en activeer de meldingen, zodat u geen van onze volgende afleveringen mist. Want achter ieder bekend gezicht bevindt zich een verhaal. En zoals Alice Oppenheim haar eigen dochter leerde, wat we aan de buitenkant zien, is zelden het hele verhaal.